Goedenavond allemaal. Hartelijk welkom op deze historische dag. Want in de geschiedenis van het Nederlands Filmfestival is het voor de eerste keer dat de nominaties voor de Gouden Kalveren voor speelfilm en lange documentaire zijn toegekend door de Dutch Academy for Film, Gouden Kalfwinnaars en winnaars van grote prijzen. Ook worden natuurlijk de nominaties voor korte documentaire, korte film, tv-drama, beste acteur tv-drama, beste actrice tv-drama bekendgemaakt. En daarvoor hebben we de Gouden Kalfjury die ik straks aan u ga voorstellen. Mijn naam is Willemien van Aalst, ik ben de directeur van het Nederlands Filmfestival en ik ga samen met Sietse van der Laan, bestuurslid van de Dutch Academy for Film, de eerste nominaties bekendmaken. Dat zijn de nominaties in 10 categorieën voor speelfilm en lange documentaire. Om 6:55 schakelen we door naar De Wereld Draait Door. Daar worden de nominaties bekendgemaakt voor beste actrice, beste acteur en beste film. Daarna komen we terug bij u en gaan we door met de jury die ook nominatierapporten zal voorlezen. Het is een spannend moment en niet in de laatste plaats voor alle filmmakers, want het gaat vanavond om de bijzondere prestaties van Nederlandse filmmakers. Dus Sietse, laten we snel beginnen. Welkom ook iedereen. En we beginnen maar even meteen met de genomineerden voor de categorie Beste Lange Documentaire. En dat zijn Daan Veldhuizen voor Banana Pancakes and the Children of Sticky Rice. Joey Boink voor Burden of Peace. Gulza Dogan voor Nazia's Lente. Joost van der Valk en Max Cavan voor Satudara One Blood. En Morgan Knibbe voor Those Who Feel the Fire Burning. Genomineerd voor beste sound design zijn Alec Goosen en François Dumont voor Gluck auf. Vincent Cinceretti voor Prins. Peter Warnier voor Schneider versus Bax. Herman Piete voor De Surprise, Vincent Cinceretti en Taco Drijfhout voor Those Who Feel the Fire Burning. Genomineerd voor de categorie Beste Muziek zijn Erik-Jan Grob voor de Boskampies, Jorrit Kleine en Alex Reumers voor Gluck auf, Steve Willaert voor Kidnap, Paul Bomen voor Prins en Rutger Reinders voor Zürich. Genomineerd voor beste montage zijn Moek de Groot voor Gluck auf, Mineke Kramer voor Prins, Job ter Burg voor Schneider versus Bax, Jessica de Koning voor De Surprise, Axel Skofdal Rudolfs voor Zürich. Genomineerd voor het beste production design zijn Alfred Schaaf voor Bloed, Zweet en Tranen, Vincent de Pater voor De Boskampies, Minka Mooren voor Gluck auf, Florian Lechters voor Het Leven volgens Nino en Hubert Bouillet voor De Surprise. Genomineerd voor beste camera zijn Jasper Wolf voor Atlantic, Mark van Allee voor Allers, sorry, voor Gluck auf, Paul Usgoer voor Prins, Tom Erismand voor Schneider versus Bax, Ruben Impens voor The Sky Above Us, Frank van den Ede voor Zürich. In deze categorie zijn 6 nominaties. De reglementen bepalen dat wanneer er sprake is van een ex aequo aantal punten bij het stemmen, gekeken wordt naar het aantal stemmers. Nu blijkt dat ook dat aantal ex aequo is. Vandaar 6 nominaties in de categorie camera. Genomineerd voor de beste vrouwelijke bijrol zijn Hadewig Minis voor Bloed, Zweet en Tranen, Ella June Anraar voor Boy 7, Rivka Lodijzen voor haar rol in Het Leven volgens Nino, Elsie de Brouw voor haar rol in Prins en Sigrid ten Napel ook voor haar rol in Prins.
Genomineerd voor beste mannelijke bijrol zijn Marcel Hensema voor zijn rol in Bloed, Zweet en Tranen. Fetja van Huet voor Bloed, Zweet en Tranen. Raymond Thierry voor Bloed, Zweet en Tranen. Matthijs van der Sande Bakhuizen voor zijn rol in De Ontsnapping. En Jan de Cler voor zijn rol in De Surprise. Oké, we kunnen door. Genomineerd voor het beste scenario zijn Frank Ketelaar, Bloed, Zweet en Tranen. Gustav Peek, Lukauf. Sam de Jong voor Prins. Alex van Warmerdam voor Snijder versus Baks. En Peter Hogendoorn voor Tussen 10 en 12. Genomineerd voor beste regie zijn Peter Greenaway voor Eisenstein in Guanajuato. Remy van Heugten voor Glukaf. Roel René, Michiel de Ruiter. Alex van Warmerdam, Snijder versus Baks. Mike van Dien voor De Surprise. Wij gaan over voor het bekendmaken van de nominaties voor korte documentaire. En daarvoor wil ik heel graag de jury Gouden Kalveren naar voren halen. We gaan dus even improviseren, maar daar hebben we de tijd voor. Mag ik naar voren vragen? Oeke Hoogendijk, Benno Otte en Marije Meerman. We gaan allemaal één nominatie voorlezen. Ik heb de eer om te mogen beginnen. Genomineerd in de categorie beste korte documentaire is Het alfabet van de angst van John Albert Janssen. In tegenstelling tot traditionele schrijversportretten heeft regisseur John Albert Janssen in dit genre zijn geheel eigen stijl ontwikkeld. In zijn film over Nobelprijswinnares Herta Müller weet hij op verrassende wijze het werk en het persoonlijk leven van deze auteur, haar leven onder de dictatuur van Ceausescu, met elkaar te verbinden tot een gelaagd en poëtisch beeldverhaal dat de kijker meevoert op een essayistische reis waarin taal en beeld samensmelten. Mede dankzij de intelligente montage, waarin archiefmateriaal, geanceneerde situaties en gesprekken met dorpsbewoners uit haar Roemeense geboortedorp vloeiend in elkaar overlopen, krijgen we zicht op Müllers gereconstrueerde angsten, kundig ontleed en invoelbaar gemaakt. De interactie tussen taal en beeld is hecht en poëtisch, een monument voor Müller en haar moedige en kwetsbare leven. Genomineerd in de categorie Beste Korte Documentaire, Hester Overmans, Mars voor Verboden Vlucht. 30 jaar na dato kijken vier gezinsleden terug op de mislukte vluchtpoging die zij destijds vanuit Oost-Duitsland met een zelfgebouwd vliegtuigje ondernamen. In dit met zorg opgebouwde filmverhaal ontvouwt zich het relaas van de hoofdpersonen met enerzijds het verlangen naar vrijheid, anderzijds de hoge prijs die ze daarvoor hebben moeten betalen. Gaandeweg wordt zichtbaar hoe het drama blijvende verwoestende sporen op ieder van de gezinsleden heeft nagelaten. Een sublieme montage waarin alledaags filmarchief en fragmenten uit de Stasi-archieven op associatieve en terloopse wijze door het verhaal heen worden geleverd. De regisseur schetst in alle rust een gelaagd psychologisch gezinsportret waarbij ze kundig en verrassend gebruik maakt van splitscreens die op zeer functionele wijze de emoties van de personages uitdiepen en onderling duiden en versterken. Een indrukwekkende film waarbij het stemmige en mooie sounddesign opvalt. Bovenal was Overmars erin geslaagd niet alleen de karakters messcherp neer te zetten, ook werd zij de tragische gebeurtenis beklemmend dichtbij te brengen in deze indrukwekkende film. Ik wil even op mijn lengte zetten. Beste korte documentaire, Annemarieke Graafmans voor Volgens Protocol. Ogenschijnlijk eenvoudig in vorm weet regisseur Annemarieke Graafmans een zinderende spanning op te bouwen in haar ontroerende film over twee centralisten van de ambulancedienst. In zorgvuldige, strakke kaders zit de camera de twee hoofdpersonen zo dicht op de huid dat identificatie met hun zware taak onvermijdelijk is. De druk waaronder de twee personages moeten werken is continu voelbaar. De opbouw van deze film kent een uitgekiende afwisseling tussen dramatische pieken en goed getimede momenten van ontlading en zelfs humor.
De consequent doorgevoerde sterke vorm en kadrering in combinatie met de emotionele en soms absurde hulpvragen waarmee de centralisten worden geconfronteerd, leveren een beklemmende en aangrijpende film op. En dan gaan we nu over naar De Wereld Draait Door. Het is 20, 30 meter vandaan. Ketelhuis, bioscoop. Daar zijn bijna alle nominaties voor de Gouden Kalver voor de Nederlandse film bekendgemaakt. Bijna, want wij mogen nu tot slot nominaties van 3 belangrijke categorieën onthullen. Beste film, beste acteur en beste actrice. In de studio veel mensen uit de filmwereld en een aantal acteurs en actrices hopend op een nominatie. Hier zitten ze. Kim bijvoorbeeld, Martijn. Mark, nou ja goed, interessant jongens, interessant. We beginnen, we bouwen de spanning even op. Wij hebben voorkennis, dus wij weten... Ik niet hoor. Nee, ik heb hier 2 envelopjes. Dat ik ook niet, want we hebben hier 10 stoelen staan. Maar misschien zijn er maar 2, misschien zijn er maar 1. Misschien zijn er geen nominaties in de studio, je weet het. Misschien al 10. We beginnen met de nominaties voor de beste film. Die laten we gewoon zien. Even kijken, administratie op orde. Genomineerd dus Klukauf, Snijder versus Baks, Prins, Bloed, Zweet en Tranen en De Surprise. Blij? Wie met ja. Wie heel erg teleurgesteld? Wie zit erin? Wat wil je nog meer? Niks. Oké. Dit zijn de... Nou, dit is misschien wel de... Jij gaat de Oscar... Ik ga de Oscars doen dit jaar. De Nederlandse Oscars. Jij gaat ze uitreiken. 2 oktober. Ja, 2 oktober. Dat is nog net weg. Ja, het gaat tegenwoordig anders met een Academy. Daar gaan we nu ons niet mee bezig houden. Zullen we beginnen met... eindigen met de dames of beginnen met de dames? Jij hebt die acteur al in je hand, dus doe maar beginnen met de mannen. Oké. Dat doe jij die maar. Rustig voorlezen. Als je erbij zit, Martijn bijvoorbeeld zou kunnen, blijf even zitten. Als we ze alle 5 gehoord hebben, dan zien we ze alle 5 even. En dat is mooi de tijd voor wie dan ook om naar voren te komen. Dan zien we wel wie er aanwezig is. Drumroll. Dan gaan we hier. Voor beste acteur zijn Martijn Fischer voor Bloed, Zweet en Tranen. Naar de genomineerden. Martijn Fischer, Matthijs van der Zandenbakhuizen, Bart Slegers, Frank Lammers en Vincent van der Valk. Als je er bent, kom naar voren. Dit zijn de genomineerden. Mannelijk hoofdrol. Langzaam. Dit is een gevangenis. En dat weet jij al. Jongens, gefeliciteerd. Wie is er niet? Frank Lammers is er niet. Die is waarschijnlijk aan het draaien. Die is genomineerd uiteraard voor de film Michiel de Ruiter. Bart en Vincent, uit 1 film. Beide mannen. Fantastisch. Ik was niet gekomen zonder hem. Nee. En deze film, even toch jongens, Glukauf, gefeliciteerd. Ook jij, uiteraard als producent. Het gaat waanzinnig. De lof is zo ontzettend groot. Wat was dit voor film? Voor de mensen die het niet gezien hebben, in een paar woorden, wat hebben ze gemist tot nu toe? Een verstikkende vader-zoon relatie tegen de achtergrond van de
sociaal-economische teleurgang van Limburg. En dat in het Limburgs. Ja, ik heb van iedereen... Ik zie veel films, niet alle. Deze heb ik helaas nog niet gezien. Iedereen vertelt mij... Heb jij hem gezien eigenlijk? Nee. Oh, nou we gaan weer wel heel snel kijken. Ik heb ook het gevoel... Glukauf is denk ik de meest genomineerde film. Want alle nominaties zijn inmiddels bekend. Dus 10. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. En we gaan even kijken. Martijn. Ah, ja. Ben je blij, man? Ja, heel erg leuk. Is dit voor jou het slot, de grote finale wat betreft André Hazes? Ja, zeker. Ja. Ik zing die liedjes nog wel graag. Ja. Maar daar houdt het echt mee. Ik ben ook weer blond. Ja. Valt me ook goed. Mm-hmm. Nee, echt, dat is prima. Mijn leven is mooi, mooi zo. Blond en die film achter mijn naam. Ik ben blij. Je wil heel graag winnen, of niet? Ja, het is natuurlijk ontzettend leuk. Gaan er nog veel kansen voorbij komen, denk je? Ben je nu ontdekt als hoofdrolacteur? Nee, dat denk ik niet. Dit is natuurlijk echt de rol van mijn leven. Dat denk ik niet. Ik denk dat dit is hem of het is niet zo. Dus als dit passeert op 2 oktober, dan ga je nooit meer winnen? Nee, maar ik heb een musical award. Ik ben een hele dikke, gezellige, vrolijke jongen. Dat beloof ik. Junior aan tafel, Matthijs van de Zelfde Bakhuizen. Matthijs voor de film Boy 7. En je bent ook genomineerd voor beste bijrol. Wat? Dacht ik? Niet? Weet ik niet. Bij deze, van harte! Dan is er voor mij iets nieuws. Don Snapping, heb je in die film gespeeld? Dat dacht ik wel. Dan ben je voor die rol ben je genomineerd in beste bijrol. Ik had het idee, dit is live televisie, het is best wel leuk als er iets misgaat, dat jullie alles al wisten, behalve de nominaties die we nu bekend maken. Jullie weten van niets. Dus dat ik 10 zeg is voor jou ook nieuw. Nee, maar niet kwalijk. Dit is een totaal andere avond dan ik gedacht had. Beste bijrol in een talkshow. Dan heb ik te veel verteld. Dit is een jeugdfilm, hè, Matthijs? Voor adolescenten moet ik zeggen. Adolescent? Ja. Dat zit er net tussenin? Ja. Oké. Dat was de opzet om een film te maken voor adolescent. Of ja, we zeggen pubers. Ja, ja. Je bent nu nog jong. Je was nog veel jonger toen je doorbrak. Boy Wonder was je eigenlijk. Is dit dan inderdaad... Ik zeg, nou, dit is in mijn petit oeuvre wat ik tot nu toe heb opgebouwd. Inderdaad voor mijn mooiste rol. Dit was te gek om te doen, ja. Dit was 2 maanden filmen. Nee, 1 maand filmen in Boedapest. Vechten en niet schieten, wou ik zeggen, maar dat is niet waar. Maar wel abseilen en allemaal rare science fiction dingen doen. Dus dat is wel te gek. Leuk. Ik moet even wennen aan het idee dat jullie niks weten. Daar is er niet mee. Ja. Want dan kan ik zeg dat Glukauf de grote winnaar is, dan kan ik even doorgaan. Zijn we nieuwsgierig, hè? Wie er verder... Bloed, zweet en tranen, 8 nominaties. Prins, 8 nominaties. Snyder versus Bax, 7 nominaties. De Surprise, 7 nominaties. Is het leuk of zo? Ja. Ja, producent, hè? Zeker. Ja. Hoe. Maar ik vind het heel mooi, want het is, jullie hebben de film niet gezien. Het is een kleine film die denk ik meer aandacht verdient dan dat hij gehad heeft. Hij krijgt 10 nominaties. Kortom, de kritiek zegt beter is er dit jaar in zijn totaliteit misschien niet geweest. Dit was misschien de beste film in zijn totaliteit. Hoeveel mensen gaan er dan bijvoorbeeld? Want je zegt het is een kleine film. Hoeveel mensen zijn er gaan kijken? 17.000, 17.000 mensen en nu veel internationaal. Hij gaat langs festivals, dus daar wordt hij gelukkig ook nog door heel veel mensen gezien. En hij is nu op DVD verkrijgbaar en online te bekijken en dit heel hand en al dat soort dingen. Maar ongetwijfeld. Het is wel echt een film die je eigenlijk op groot hoek zou moeten zien. Ja, dat doet. Nee, we moeten. Draait hij nog? Utrecht, daar op het festival. Uiteraard. Ja. Uiteraard. Jongens, we gaan over tot de actrices, dat zouden er 5 kunnen zijn. Er zijn, Frank was er niet, dus dat zijn... Robertje weer? Maestro? De eerste actrice die genomineerd is voor een Gouden Kalf voor de beste hoofdrol is Kim van Koten voor de film Onder het Hart. De tweede genomineerde is Georgina Verbaan voor de film De Surprise. De derde genomineerde is Elise van het Laar voor de film Tussen 10 en 12. De vierde genomineerde is Maria Kraakman voor de film Snyder versus Bax. En de vijfde genomineerde is Wende Snijders voor de film Zürich. Dames, blijf zitten. Kom nu naar voren. Wij gaan kijken naar de 5 genomineerde dames. Een redacteur met een rokje aan. Inderdaad. En met coke en wiet zo te zien. Met dit doen. Kijk, ik
een man dat ik al heel, heel verliefd op hem ben. Ja, drie dames aan tafel. Niet aanwezig Georgina Verbaan en Maria Kraakman. Dus Snijder versus Baks en de film De Surprise. Wel aanwezig Kim van Kooten, Elise van het Laar en Benne Snijders. Gefeliciteerd, dames. Kim, dit zou, stel dat je wint, volgens mij je derde gouden kalf worden of niet? Ja. Hoofdrol, scenario. Ja. En nu weer in Onder het Hart, is dat ook een kleine film? Kleine film ook, ja. Ja. Wat is precies de definitie van een kleine film? Dat er niemand naartoe geweest is. Maar dat die heel erg mooi is. Ja, dat, nee, ja, een kleine film. Niet voor een breed publiek, geen commercieel verhaal. Een heel. Een klein verhaal over grote emoties. Met prachtige dialogen van Peer Wittebols. Heel mooi geregisseerd door Nicole van Kilsdonk. Echt een acteursfilm. En voor mij heel erg fijn om te spelen, omdat je alle emoties mag laten zien. Van verliefd tot wanhoop, tot verdriet. Dat is bijzonder, vooral als het gevat is in een heel mooi en aangrijpend verhaal. Maar dat is gelukt. Niet een film waar mensen voor de lol snel naartoe gaan, denk ik. Oké. Okay. Blijkbaar. Ik ken mensen die er heel veel genoten hebben. Ja, oké. Okay, ja. Ja. Ja, ik zal niet zeggen vreemde eend in de bijt, maar dit is natuurlijk jouw, was je debuut in de grote als hoofdrol. Ja. En meteen krijg je een nominatie. Ja. Hoe vind je dat? Een beetje gek, ja. Ja, ik vind het te gek. Maar ik moet ook wel, de grootste complimenten liggen hier wel echt bij Sacha Polak. Uh-huh. De regisseur van de film, die heeft mij zo bij de handen genomen. En ik heb gezegd, ja, ik weet niet, jij moet het zeggen. En zij heeft me gewoon alle hoeken van de kamer laten zien wat dat betreft. En alle hoeken en gaten van de emoties die jij hebt weten te vinden. Dat zag ik in de korte scènes die ik net zag. Ja, dus sta je straks met een gouden kalf, joh, mazzel even. Ja, jezus, jongens. Ik blijf nog wel zingen, hoor, daar niet van. Elise van Laar, de film tussen 10 en 12, is naar Venetië geweest? Ja, klopt. Was jij mee? Ja, ik was er. Ja. Hoe was dat? Even bizar als dit. ja. Want stond je daar inderdaad bij? Wij kennen alleen de foto's natuurlijk van de grote de fotografenmuur. En daar staan dan de acteurs en de actrices. Had jij zo'n muur? Nee, wij niet. Oh. Wij hadden ook een kleine film. Dus wel een kleine zaal. Dus allemaal niet zo glamorous als dat. Het zijn allemaal kleine films. En die zijn dus groot. Ja, maar niet allemaal. In België uit, in een stad waar het een busje. Er stond ook fotograaf vragen te kijken. Wie is het eigenlijk? Twee man. Niks kan hier te halen, maar heel leuk toch? Dat is in Utrecht anders, kan ik je vertellen. Daar staat een muur als jullie aankomen. Zeker, nou, Kim, ik hoef het jou niet uit te leggen. Als je genomineerd bent, gaat het. Michiel de Ruiter is niet genomineerd als beste film. Is dat raar? Vraag ik bijvoorbeeld aan de producent van Snijder versus Baks, Mark van Warmerdam? Geen idee van. Niet gezien namelijk? Niet gezien. Nee. Nee, omdat hij met zo'n ontzettend veel tamboer werd gelanceerd en wat ik... Ik vind bijvoorbeeld, wat er heel erg bijzonder aan is, dat je het gevoel hebt dat je naar een Amerikaanse productie zit te kijken, maar je wordt ook een beetje moe van de techniek, maar het spel vind ik juist de kracht van de film. Okay. Dus ik vind het gek dat ik niet... Frank is ook genomen. Frank. Op 2 oktober ben jij de koningin van bal. Ja. Jij gaat de prijzen uitreiken. Ja, dan hebben ze ook allemaal gezien. Dan heb je huiswerk gedaan. Jongens, leuk dat jullie hier waren. Het was spannender dan ik dacht, want jullie wisten helemaal van niks. De grote winnaar is dus nogmaals Gloebouw met 10 nominaties. 2 hiervan zitten aan tafel. Jongens, heb een hele mooie avond. 2 oktober. Dankjewel. En dan gaan we hier verder. En dan wil ik heel graag de Gouden Kalf jury, korte film en televisiedrama naar voren roepen. Mark Bari, Isco Hilsing en Dana Negustam. Graag uw applaus. Goedenavond. Die is niet aan. Deze wel? Ja. Oké. Nominaties voor de Gouden Kalf voor de beste korte film zijn Under the Apple Tree van Erik van Schaik. Under the Apple Tree van Erik van Schaik is een tot in het kleinste details verzorgde animatieproductie. Een gothic stop-motion horrorfilm over broeder- en zusterliefde en over de onwaarschijnlijke relatie tussen
priesters, rotte appels, wormen en zombies. Het uitstekend vertelde verhaal is doorspekt met morbide humor die in alle aspecten terugkomt. Zowel in de animatie als in de acteerstemmen en de voice-over. In archaïs Engels en bijna geheel op rijm. Anne de Appletree is een zeer goed geanimeerd, ziet er prachtig uit en zal ongetwijfeld aanspreken bij een groot internationaal publiek. Tweede nominatie, Voor Film van Douwe Dijkstra. Voor Film van Douwe Dijkstra is een sprankelende korte film over filmbeleving in de breedste zin van het woord. In een opeenvolging van interviewfragmenten beschrijven filmliefhebbers hun filmervaringen. De audiofragmenten worden op zeer originele wijze geïllustreerd door inventieve animaties met acteurs en miniatuurmodellen. En dit in verschillende animatiestijlen die minstens zo divers zijn als de opvattingen van de geïnterviewden. Spitsvondige en originele beeldafgangen zorgen voor een film die voortdurend verrast en onderhoudt. De uitbeelding van filmgenres met behulp van speelgoedauto's en maquettes werkt niet alleen bevreemdend, maar is vooral heel grappig. De aftiteling is waarschijnlijk een van de origineelste aftitelingen die ooit gemaakt is. Voor Film is de ideale voorfilm, grappig, visueel en voor iedereen herkenbaar. De derde nominatie is Een Vrije Dag uit het kortprogramma van Wouter Stoter. In Een Vrije Dag van Wouter Stoter zijn we getuigen van de wat omslachtige toenaderingspogingen van Erik tot de sexy babysitter bij de buren. Het hippe uiterlijk van Erik kan nauwelijks verhullen dat zijn leven zich waarschijnlijk ongemerkt en naadloos heeft aangepast aan de burgerlijkheid van deze suffe buitenwijk. Een Vrije Dag wordt op effectieve manier bijna geheel visueel verteld en is van begin tot einde grappig en onderhoudend. Mede door de zeer scherpe montage, de duidelijke mise-en-scène en het ontwapenende acteerwerk van hoofdrolspeler Mark Madeleine, die zijn enorme hipheid mooi weet te combineren met verlegenheid, twijfel en benauwdheid. In deze frisse en luchtige film laat Wouter Stoter zien dat hij het vertellen van een kort verhaal volledig in zijn vingers heeft. Ja. Dat was de korte film. Ik las vanochtend in de Volkskrant dat de belangrijkste prijzen door het Academy-systeem bekend worden gemaakt. Maar deze juries van de korte docu, korte film en tv-drama maken natuurlijk net zulke belangrijke nominaties bekend. Beste televisiedrama 2015. Mees Spijnenburg voor One Night Stand 10. Geen koningen in ons bloed. Wat willen ze aardig en eerlijk zijn in de harde wereld van de jeugdzorg? Die timide Thomas en zijn felle zus Naomi. In gastgezinnen en tehuizen proberen deze late tieners zich staande te houden. Maar na eerst een afscheid en dan een dramatisch voorval groeit het belangrijkste besef dat zij als broer en zus vooral elkaar hebben. In een mooie poëtische beeldvoering met een abrupte verrassende montage, afwisselend intiem en dan weer meedogenloos, laat er nog prille regisseur Mees Spijnenburg, die eerder al opviel met zijn bekroonde afstudeerfilm Cowboys Janken Ook in 2013, en tevens dit jaar in de korte filmcompetitie met Un Creux dans mon cœur, zijn onmisbare grote talent zien in het geloofwaardige neerzetten van verhalen over en met jongeren. Hij verfilmde het sterke scenario van Bastiaan Kroeger met een intense cast, aangevoerd door natuurtalenten Olivia Lonsdale en Jonas Smulders. En een solide crew tot een bijzondere one-night stand televisiedramaproductie die de jury beklijft en zeker ook bij de kijker binnen zal komen. Nominatie 2. Aaron Rokes voor One Night Stand 10, Een Goed Leven. Dit warme verhaal over een onverwachte vriendschap van de gegoede Helen, briljant vertolkt door Ariane Slutlug, en student Jury, evenzo sterk gespeeld door Jonas Smulders, raakte de jury enorm. De talentvolle regisseur Aaron Rokes, die zichzelf eerder op de kaart zette met opvallende korte films als Woensdagen en P, oogst nu met deze ontroerende televisiefilm. Eveneens gemaakt in het kader van One Night Stand. Een serie die al voor het tiende seizoen bewijst hoogwaardig drama af te leveren, veelal gemaakt door opkomend talent. Rokes schreef zelf het sterke scenario in samenwerking met Saskia Diesing. Een Goed Leven is een vertelling over een vrouw die plotseling in financiële problemen komt nadat haar man overlijdt en vervolgens voor het eerst in lange tijd weer moet gaan werken. Ze komt in de kamer van haar dochter te wonen en in het studentenhuis herkent ze haar eenzaamheid in een jongen die bijverdient als escort voor mannen.
Het is de makers gelukt een geloofwaardig menselijk en oorspronkelijk drama neer te zetten, waarbij alle betrokkenen hun talenten optimaal kunnen bewijzen. Dan gaan we naar 3. Die moet ik nog niet doen. Beste televisiedrama, nominatie 3. Tallulah Hazekamp-Swaap voor Taart. Al onmiddellijk in het begin van deze sprankelende gemaakte kinderserie komt de moeder van ons hoofdpersonage, de 8-jarige Kadir, te overlijden. De manier waarop is echter ontwapenend. Evenals de flashback-scènes van het jonge gezin die warm en luchtig van toon zijn. Deze vertelling wist de jury te overtuigen. De fantasierijke jongen, die alles weet over poolreizen en pinguïns, probeert zijn verdrietige vader, de beste banketbakker van de wereld, weer gelukkig te krijgen. Ook als zij samen moeten verhuizen van de stad naar een dorp waar niemand zit te wachten op taart. Een gegeven wat de kleine Kadir zal gaan veranderen. De zeer bedreven en ervaren regisseur Tallulah Hazekamp-Swaap, de talentvolle scenariste Lieneke van den Boezem, crew, cast, producent en omroep hebben een 8-delige familieserie weten neer te zetten die bewijst dat Nederlands jeugddrama zich nog steeds op een hoog niveau beweegt. Liefdevol voor zowel een jong als ouder publiek. Dan gaan we naar Daan. Ik ga naar die. Actrice, hè? Gaan we. Oké. Beste actrice in een televisiedrama. Ariane Sluiter voor haar rol in een one-night stand, Een goed leven. In een mooie, ontroerende film, Een goed leven, zet Ariane Sluiter een vrouw neer die alles lijkt te hebben en dan in korte tijd haar leven uiteen ziet vallen. Ze zal opnieuw moeten beginnen, zichzelf moeten herontdekken en vormgeven. De innerlijke reis die haar personage aflegt, wordt op sublieme wijze neergezet. Gevoelig, klein, ontroerend en grijpend. Ariane Sluiter laat je heel dichtbij komen, waardoor je niks anders kan voelen dan mededogen. De jury was geraakt door haar spel. Een prachtige rol van een van Nederlands grootste actrices. Nummer 2. Loes Luca voor haar rol in Goedenavond, dames en heren. In de goed gemaakte serie Goedenavond, dames en heren speelt Loes Luca een oudere zangeres die vroeger de helft van een bekend duo was, maar die nu totaal in vergetelheid is geraakt. Vanaf het eerste moment weet Loes Luca je te raken. Haar blikken en lichaamstaal verraden een leven vol teleurstellingen en dromen die nooit uit zijn gekomen. Met klein spel, afgewisseld met hier en daar een groot gebaar, weet Loes Luca een vrouw neer te zetten waar je meteen van gaat houden. Als een koortdanseres houdt Luca zeer kundig het drama en de lichte toon van haar personage in evenwicht. Loes Luca bewijst opnieuw een fantastische actrice te zijn waar je nooit genoeg van kunt krijgen. En nummer 3. Loes Havekort voor haar rol in De Jacht. In de bloedspannend, stollende en goed gemaakte misdaadserie De Jacht speelt Loes Havekort een vrouwelijke regisseur die zich vol overgave op haar werk stort en vastberaden is een seriemoordenaar te pakken voor haar weer toe kan slaan. Loes Havekort zet een zeer geloofwaardig, conflictueus karakter neer. Ze neemt je ogenschijnlijk moeiteloos mee in een duistere, gevaarlijke wereld waar ze zelf zal moeten zien te overleven. Met een sprankelende energie weet Loes Havekort haar rol invoelbaar te maken. De jury heeft zich volledig mee laten slepen door haar obsessieve drang om de moordenaar te pakken en haar verdriet en angst gevoeld toen er geen uitweg leek te zijn. Een opvallende acteerprestatie van hoog niveau. Dat waren de actrices. Dan gaan we nu naar de acteurs. Daar doen we allemaal eentje van. Alles eerlijk verdelen. Beste acteur in een televisiedrama. Jonas Smulders voor zijn rol in One Night Stand, Geen Koningen in Ons Bloed. In de poëtische film Geen Koningen in Ons Bloed speelt Jonas Smulders een jongen die samen met zijn zusje in verschillende jeugdinstellingen terechtkomt en daar moet zien te overleven. Het leven is hard en onrechtvaardig, maar gelukkig hebben ze elkaar. Onwaarschijnlijk naturel weet Jonas Smulders zijn rol gestalte te geven. Hij weet feilloos te ontroeren en zijn personage diepte te geven. Met zijn aanwezigheid trekt hij alle aandacht naar zich toe. Jonas Smulders is een buitengewoon acteur die de jury dit jaar in 2 films zag schitteren. Ze verwacht nog veel meer van hem te zien. Oké, tweede nominatie is voor Porgy Fransen voor zijn rol in
de one-night stand film De lange nasleep van een korte mededeling. In de gestileerde lange nasleep van een korte mededeling laat een van de werknemers van een wellnesscentrum, tussen neus en lippen door weten dat hij met het idee speelt om te vertrekken. Deze mededeling brengt al snel een absurde geruchtenmachine op gang onder het personeel. Porgy Francis speelt op meesterlijke wijze een tamelijk onuitstaanbare intrigant die desondanks op veel sympathie kan rekenen. Als een groot overgevoelig kind slaapwandelt zijn personage door de bedwelmende ruimtes van het wellnesscentrum en neemt ons mee in zijn onstabiele wereld. De humor die Porgy Francis in zijn spel ligt is subtiel, maar sluimert altijd ergens onder de oppervlakte, om je dan onverwacht recht in de buik te treffen. Zijn gecontroleerde spel leidt samen met de rest van de uitstekende cast tot een bijzondere en humoristische filmervaring. Nominatie 3. Beste acteur televisiedrama. Ramzi Nasser voor zijn rol in Overspel 3. Drie seizoenen lang weet Ramzi Nasser in de spannende, intense en originele dramaserie Overspel de aandacht op zich te vestigen. Hij heeft de afgelopen jaren een karakter neergezet die onder je huid kruipt en je de rillingen over je rug laat lopen. Hij is ambitieus, sluw, jaloers en gevaarlijk. Met ingehouden spel weet Ramzi zijn opgekropte emoties onder controle te houden, maar je weet nooit hoe lang hij in staat is zijn gevoelens te beheersen. Zijn spel is onvoorspelbaar en zijn blikken koud. Ramzi Nasser is een geweldige acteur die in Overspel 3 laat zien hoe je een personage drie seizoenen lang spannend en verrassend kunt houden. Genomineerden allemaal gefeliciteerd. Dat waren ze. Heel hartelijk dank, jury. Hartelijk dank voor jullie toegewijde werk. Het is altijd weer veel meer werk dan wij jullie eigenlijk voorspiegelen. Maar super bedankt. Mooie nominaties. Ik dank natuurlijk de leden van de Dutch Academy for Film. Ik dank alle andere Academy stemmers. 465 mensen mogen stemmen. 324 hebben aangegeven ook dit jaar te gaan stemmen. Deze 324 mogen nu stemmen op alle alle nominaties die via het Academy-systeem tot stand zijn gekomen. De jury bepaalt de winnaar van de andere prijzen. Ik dank u allen voor uw aanwezigheid en volgens mij is het nu tijd voor een borrel.